must come together. Wat vinden jullie van het Songfestival nummer van Joost Klein? Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Hij zingt met veel energie. Het begin is wel mijn favoriete stukje. Omdat hij dan zo'n gek gezicht trekt. Dat is het enige gek gezicht als hij naar boven kijkt. Bezoek mijn friends en friends of neem de benen naar ween. En dit is ook grappig van die scootmobiels. Ja, ik vind het wel leuk. Heftig vooral ook. Heel veel verschillende dingen door elkaar heen. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood. Wacht, nu komt een heel grappig stukje. Kijk, hier heeft hij zo'n gezicht en dan doet hij zijn wenkbrauwen bij elkaar. Europa, pa. Dat vind ik heel grappig en het is ook best wel schattig of zo. Alleen, ik snap het niet dat hij dan niet over zijn moeder doet, maar wel over zijn vader. Wat vooral opvalt aan het nummer, is dat er veel verschillende soorten muziek en deuntjes in zitten. Welkom in Europa, jongen! Dat hakken, dat vind ik vooral een leuk stukje dat ze nu doen. Daar ben ik wel meestal van. Bijna mijn hele familie komt uit Rotterdam, dus ik zie het ook wel vaak gebeuren. Hij heeft stekels op zijn jas. Het is niet echt mijn smaak qua muziek, maar ik begrijp wel als andere mensen het leuk vinden. Het Songfestival is over 2 maanden. Joost Klein is aan de beurt in de halve finale op donderdag 9 mei. Hij neemt het dan bijvoorbeeld op tegen België. Are you still playing the game? Estland. En Zwitserland. Bij het Songfestival draait het natuurlijk om het krijgen van zoveel mogelijk punten. Eens kijken hoeveel hij er van deze klas krijgt. Ik heb hem 10 gegeven, want ik vind het wel een grappig nummer. Ik denk dat als de jury me het liedje hoort, dat ze de rest dan gaan vergeten omdat het de hele tijd in hun hoofd blijft. Ik heb het een 10 gegeven omdat ik het zelf een heel leuk nummer wel vind. Eerst wou ik voor een 10, maar toen begonnen ze opeens te hakken en ik dacht... Dat lijkt me leuk. Of Joost Klein met dit nummer dus een plek in de finale verovert? Ik denk dat wij iets van 10e worden. Ik denk wel een 1e, 2e of 3e plek misschien. Ze heeft ook gewoon een hele leuke duim.